Maar net elke nien had geld voor Boatersgoed. Daarom is op het Heerenveen een Boatersgoed bank opzet. En dat is een groot succes geworden. Mensen niet van een minimuminkomen rondkomen matten en geen geld hebben voor Sinterklaas cadeautjes kind daar terugte. Kijk, dat is bij de voedselbank maar je registreerde help Sinterklaasen vergees cadeautjes uitziekje. Meer dan 120 huishoudens maakt ze er goed gebruik van. Ja, wij merken in het veen, hier in de omgeving, ik akker hem deze en de boren, dat de behoefte aan is om wat is het 14 jaar, nou in de Sinterklaasperiode. We zeggen toch, ik kom eens heen dat er steeds meer mensen ja, schuldsanering. Dus ja, er is inderdaad behoefte aan. Het Boatersgoed is toch particulieren bij elkaar gebracht, maar ook winkels en het bedrijfsleven gaan meewerken. De gezin die het vergees cadeautjes uitziekje mee binnen blijft met het initiatief, want oors in de band niet krijgen. Ja, geen vast werk kan ik krijgen. Dus bij vlagen wel werk, bij vlagen geen werk, dan zit je weer thuis en al die dingen meer. Dus ja, dan houdt het op. Hoeveel ben je? Draaien. Ja, zeer riek wat dat betreft. Hè? Ja. Ik ben je, maar net on Jilt. Nee, helaas. Hing je dat van tevoren weten, dan hing je misschien droog zo'n nijtocht. Maar ja, dat denk je van tevoren net zo natuurlijk. Per huishouden mag je 4 cadeautjes uitzocht worden, maar er moet wel een boek bij zitten. En ja, daar moet ik een boek bij zetten. Ja, dan toch wel wat pedagogisch bezig om, lezen is wel belangrijk. Zeker voor de toekomst als voor die band. Dus we zeggen van nou, neem ik een boek mee.